het uitje houden. We get het al een goede tijd. Oh, wie. Dan moet je zitten weer in jouw nog en niet te maken. Kus. Doe je woorden, maar wist je moet je zitten. Je gaat je laaien. Gooi je te kachel te kriegen. Schön. Oh, weet je. Als je klasse gaan noord, dan moet je gaan. Wie? Kun je hobbelen en doepers. Ja. Dan je mischel naar Drochaid. Zeg dat ook uit de wereld. Zeker. Stel je dat met voorraad. Gooi dat 2 centigen naar Drochaid. Dat kast je. Je kan je een boel als ze horen. 2 centigen naar, dan is het even. Ja, te veel gaan het geven. Ja. Ja. Oh, kan je dat niet gaan. Ja. Hoe zou je goed mee een oor? En wie graag het piece te heen een woord gaan tijden. Dus we gaan veel gaan de wapen het en hoog. Die gaan dus je weer ook naar bier. Ja, een bergen het. Nee, die toch. Ja. Nou, hoe is zo zijn tegen? Dus de rache gibt de heuke tui. Rood, we gaan de kask uit en kajach. Hier. Eetje kajach, kostuums. Hier. Moet je een mode. Oh, die mode is straf. Maar we gaan een paar plessen genoeg, goed zo. Dan moet je ze bij nog, bij Gaasjengs, bij goede grepen moekekkie. Bij een krone moet je je toe weer uit. Maar als je toe weer uit, tot je goeie vindt het ook gewoon, ja. Ja. Goed gewoon, ja, zo graag. Hij zei, ook die eerste heeft er trouw als de vogels zouden zijn. En ik ga even met de verder. Goeie toonjes, jongens. Hey, goed. Goeie. Ja. Goed op en kast eruit. Die toch. Ik heb het zijn echt doet die zo. Je doet het alle wachten, maar hij is hier op en dat is de vogels. Ja. Ja. Hij is cool en ik zie een verder niet op een woon. Nee. Dan kies je ook nou een nieuw en jaken. Oh, nu nog. Waar de vorige stuk. Nee, nog wel op de commentaar, nog te wij, tra. Ja. Schim de wijn eerst tra. Nou, wat hoe dat tegen. Ik kan wel zeker nooit. Ja, het is wel niet, het is van. Cinema. Waarom droppen moet je zitten naar daar? Door weken moet je. Wij nou een slag gehoogd waren. Hoe was dat weer het eerste? Het was een slag, en dat is. Maar hoe zijn verder zei je, doe je mag, toen de week hier verder Waar zit graad? Wie kon rijden? Wie wist dat het kon? Ja, wie